elkaar even samen. Dan in de had het om. Echt weer, ik ken het over. Let maar op. Wauw, ik ben een leeuw. Ik ben een boze. Ah, dat is echt preppy. Preppy. Wow, heel veel wat. Voorzichtig. Maar je ziet wel. Ja, shit me maar lekker, jaren. Hey, shit me maar lekker. En maar je eens even zien waar Jelke met je gaat. Goeiemorgen, een nieuwe dag, een nieuwe vlog. Ik ga het hok wel weer vol bij. Roelof Jan in de zaak, in de jaren in de Ildo in. En het is haast zoveel, jongens, de opnames van de nieuwe videoclip Tietcabine. En in die clip is onder andere te zien dat we in een ruimte binnen. Ja. Dat we in het bos binnen. Dat we op een voetbalveld binnen. Dat we in een museum binnen. Dat we op een groot oud skip te zien binnen. Vind ik nog wat? Voetbal ga ik zo. Vleentug, ik dat eens zijn? Nee. Een vleentug. Nou, dat. Heb nog iets mee? Vind ik nou echt wat? Nee toch? Dit weer wel van me. Nee, vol me. Nou ja, en ik ga nog net alle kleren binnen, maar heel volle ek wel. Dus we gaan vast even een beetje een troppas doen. Ja, wie zullen we doen? Ik zet ze hier even op mijn richtje. Ik ga eens even een mooi kleerstem. Doen we even een shotje als ze dan niks aan hadden. Dan kan even saai en dan in de had ze het om. Echt weer, ik ken het over. Let maar op. Weer de kleervaart. Ja. 3, 2, 1. Wauw, wat hebben we hier? Een piloot. Du was nog een stropdas hebben. Ja, en ik moet nog... Nou, en je denkt, wat is dit? Een cookie monster? Klopt, maar daar maatje we nog een leeuw van. Want ja, het is wat gek een blauwe leeuw. Maar we hadden het kleurenthema blauw, PS en zilver. Dus we maatje hier een blauwe leeuw van. We hadden nog mooi bont. Dat komt er nog wel in. Er weer simanen. Oh nee. Dat is heel erg kiekeling, denk ik. Oh, zo, nou dan is het. Nou ja, die eetjes zijn echt grappig. Die maakt er dan even aan. Maar dan wordt het een echte leeuw. Nee, die eitjes maakt het net al. Rauw, zei er dan. Rauw, ik ben een leeuw. Ik ben een boze. Nou, en Ilda had dit doen. Mat ik zeggen, het hesje is denk ik wat te groot. Maar ik heb nog hier roleren, want wie mat een setje van Lois, ik ga even van Vankers. Dat komt ook geleerd. Ja, ik heb hem maar wat innaaien. Komt goed. Beter te groot is te liets. Want ik kan er net iets onnaaien, net zo makkelijk, maar iets bij knippen en met naaien. Misschien is het wel leuk als er een riem komt heen haast. Ja. En dit is bloot het zit. Nee, die maakt hem een speeltje vast. Het wordt heel leuk. Stik een meidje. Ja, allemaal los. Ja, zei je het er. Valt die ook al. Maak hem een speeltjes vast. Nou jongens, zullen we nog een setje doen? Even zien, de jongens gaan in hun voetbalmenu. Ik denk dat Jim daar het meeste thuis in veel, denk ik. Een voetbalpakje. Ja, Rolf Jan had... dit is wel knap. Die dat de voetbalschoen aan. Maar keeper had gewoon aan. Ik ben benieuwd. En Jara is de beste schilder van de hele wereld. En die het zaken dan in de clip leren hoe te schilderen. Maar het zaken er daar nog een pakje van. Maar dat is net deze, hè? Dit is van het voetbalveld. Er gaat al je wat troken heen. Maar de hender denkt, het is hier grote chaos. Maar overal, letterlijk en figuurlijk. Overal, drukte en alles. Maar tot nota past alles. Dus dat is heel goed. Nou, en Ildo had echt het tweede pakje. Hoor. Oh, wauw. Draai eens even een rondje. Heel mooi. Dan gaan we nog verdelen. Welke met Lois, welke met Famke, welke met Ildo. En Jim gaat naar mij zaken. En Beppe Klaasje ben je in het vliegtuig. En dan is Jara de stewardess. En Zaken is de kapitein. Is dat wel leuk? Ik kom. Wat wil je vertellen? Hallo. Jara is zo mooi, hè? Ja, dat is mooi, hè? Chique dame, hè? En we hebben gezegd, nou, even dat wil ik gewoon naar Hij past zo net bij de clip. Mag ik mijn pak even nog aan? Ik ga een pak. Zit jij gewoon aan? Ja, dan. Ik doe mijn pak even nog aan. Ik ga dit pakken. Let eens even zien, jongens. Draai eens een rondje. En nog eens even een doek, Roljan. Hoe vangst je de bal? Achter is de... Ja, pak wel in een bal dan. Dat is handiger. Ah, dit is echt preppy. Preppy. Oh ja, en je bent ook heel benieuwd wat ik eruit zie natuurlijk. Nou, het zit natuurlijk wel wat in kruis, want ik ben heel lang. Maar het past wel aardig. Geef je het achter in het hals en dat is een beetje zachte groen. Oh ja, dan. Nou, let maar eens zien. Oh ja. Ze ben net echt heel... Hey, ik zit even te zien naar je pakjes. Ik moet even zien, misschien mama wil ruilen qua maat. Even zien, wat hast u voor maat? Maat, weet niet. Wat zie je hier? Wat hast u voor maat? Dat op zich qua kleur? Ja, alweer. Wil je hem eens ruilen? Want die van die is wat grut en die van die vind ik wat lits. En dat maakt het op zich niks uit. En dan past die blauwe handschoen ik weer mooi bij je blauw pak. Ruil je maar even. Ja. Even switchen. Ik denk dat dat beter is.
Die is niet te grut, denk ik. Die is niet te grut. Die is van Mem. Is zo'n mem wel passen. Een beetje kwad misschien. Verdien dat toch? Ja? Oh jee. Mem is alles te kwad altijd. Ik zie hem in een totaalplaatje. Ik heb een schilderen. Dat is dit. En ik sta dus in het commandocentrum steeds maar alle knopjes te bewerken en te zien wat er al gebeurt. Dat is mijn taak, een beetje gitaar spelen. In dit mooie pak. Ik ga nog een ooroutfit trouwens. Ah nee, we zien er wel een pak. Eerst de jeugd maar even. Ah, dit is beter. Ja, blauw is de keeper dus, peers is de voetballer. Ja, ik moet nog. Ben je het ermee eens? Oh, ik maak hem een keer. Ja, let nog een keer de snoekduik. Oké, nou, daar is je. Oeh, ja, nog een keer. Hoppa. Ja. Nou, dit lijkt je hem wel natuurlijk, hè? Ja, de helemaal nice to goal. Ieder buggy. Ik heb ook nog. Wow, heel veel net. Voorzichtig. Maar je ziet wel. Ja, aan die kameraad in twaan. Ja, klasserie. Nou, dit is goed. Nou, van mij had ik van Roelof Jan dan niks meer te passen voor die nog was zaken. Er moest nog even iets passen. Ja. PS en zilver. Papa, laat ik aan. Zonder hesje. Ik denk net dat die hier bij wat. Oh, cool. Ja, en misschien toch wel vers, hè? Maar we dan even zien wat mooier is. Nou, zei ze, dan had ik nou een joggingpak voor die zaken, maar ik geloof wel dat die past. Misschien is dat leuk dan met die erhoor. Ja, dat is wel Ja. grappig. Ja. Anders heb ik niet kleuren. Daarom, eigenlijk met oren wel een beetje blauw, peers en zilver. Maar dit is bijvoorbeeld echt al zilver, dus je hoeft vast niks meer bij, denk ik. Top. Hey, high five. Hey, bedankt jongens. En als er weer wat nieuws binnen is, dan roep ik je hem wel weer op. Wie doet het eerst zaak? Nou, Chagrin en ik gaan nog wel even wat oproemen en skiffen, denk ik. Shit me maar lekker, ja. Shit me maar lekker. Ja, oproemen. Nou, dit is cool. Ja, en ik had toch nog even van de vrouwje van Lois, van en Ildo even onder het uitzichtje was van wat is nou van waar moois. Nou, lees maar uit, van waar is wat. Dat is van Ildo. Ja. Die is van Famke. Ja. Die is van Lois, want die is echt wat langer. Ja, die is wat langer. Die blouse is van Paken. Ja, pakken. En dit shirt is van Beppe. Dan ken ik gewoon... Een broek, een zwarte broek of zo. Man. Ja. Nou. Hey, high five. Gaan we het allemaal in fixed. Nice. En dan misschien wel leuk dat Beppe een mooi zilveren ketting om had of zo. Gaan we wel weer meer in dat zoer. Dus deze nou. Nou, ik ga alles per persoon in poetsjes doen. Dus ik aandacht wel even de namen erop zetten. Ik weet nou nog van wat het is. Want het is natuurlijk alle dezelfde kleur. Dus het lijkt het heel bot op elkaar. Maar zag ik het al een mooi beeldkoor. En maar je eens even zien waar Jelke mee tussen gaat. Ho, ho, ho. Paljekoeken. Dit treffen we. Ja. Dus ja joh, ik had zwit op gebed van al dat passen en al die kleren. Eerder had ik super volle zin in passen helemaal. Love you big time. Dat is hier, dat is een portret. Maar wie had het opred? Alles past. Ik had niks in ieder geval wat te liets is. Een pakje van zaken is een beetje te grut. Maar ja, ga ik liever te grut te liets, dan kan ik die een beetje innaaien. En ik miste nog een stropdas, die zit er net bij, dus die maak ik nog even. En ik voel zaken zien pilotenpet, echt nog net super. Dus misschien dat ik nog even op mijn oren pilotenpet, een stropdasje. En ik dacht misschien nog zo'n echte pilotenbril, dat vind ik wel leuk. Ja, zo'n pilotenbril, van echt zo'n, dat vind ik nog wel leuk. Nou ja, en dan moet er nog wat klein binnenkomen. Dat is voor op het VOC-schip. En dat is voor Jelke als piraat. Ja. En Zaken Thomas en Roelof Jan als VOC-skippers. Dus dat ga ik nog net binnen. Van mij. Oh ja, en de ruimtepakken. Die heb ik nog net. De ruimtehelms. Dus er moet nog wat binnenkomen, maar ik ben al heel erg tevreden. En ik maak dus nog gewoon het naaien met het blauwe leeuwenpak, jongens. Ja, het blauwe leeuwenpak. Maar dat past verder wel, dus dat komt wel kleren. Ik zal even lekker oliebol eten. Van nou zoek ze. Voest het nou een leuke vlog? Abonneer je, zet een blauwtje omheen en via het net de chillen te downloaden van je tablet of telefoon. En tonight zit vlog. Hoi. Hoi.